Ja, het is wel achter het muurtje, maar... Ja, allicht mag ik de buurtbewoners feliciteren met dit levensreddend apparaat. Maar we hopen vooralsnog dat die niet nodig zal zijn. Maar in dit geval is dat er noodreddende handelingen verricht moeten worden, dan is hij erg gelukkig. Ik ben ontzettend blij dat ik vanmorgen hier mag komen vertellen dat het eerste apparaat in Huissen wat 24 uur beschikbaar is, de eerste defibrillator. In Huissen zijn er toch al verschillende defibrillatoren met verschillende, ik schat ongeveer om en nabij de 14 inmiddels. Maar dit is dan de eerste die zeg maar 24 uur beschikbaar is. En ik hoop zeker niet de laatste. Ik hoop dat een goed voorbeeld doet volgen. Want cijfers hebben toch bewezen dat als het apparaat ingezet moet worden, dat meestal 's morgens heel vroeg is. En dat is het moment nog zeker niet dat bedrijven open zijn binnen deze stad Huissen. Dus, dus wat dat betreft ben ik toch wel blij dat het hier in ieder geval wel beschikbaar is. Meneer Kamscheur, wat heeft u met een AED? Wat ik met een AED heb? Nou, mijn ogen zijn eigenlijk open gegaan. Op de eerste plaats toen 3 of 4 jaar geleden een van onze medewerkers, die nu gepensioneerd is, half jaar voor zijn eindpunt, 65e, achterbureau in elkaar zakte. Het is allemaal gelukkig goed afgelopen. Op tijd was de ambulance erbij. Maar je leest het in de krant en op de media dat die aanrijdtijden, dat is een groot probleem op dit moment. Dus toen zijn mijn ogen eigenlijk open gegaan. Daarna ben ik gevraagd als voorzitter van Veron, ondernemersclub, om in zitting te nemen in het comité van aanbeveling. En toen hebben ze ons een keer film laten zien van de Hartstichting. En toen is nog meer de open. Nog meer gesproken. Ja. Van wat er kan gebeuren, maar wat ook de mogelijkheden zijn. Niet alleen schrikken, maar ook van hey, het is eigenlijk heel simpel, of kan simpel zijn. Ja. Nu heeft u met een collega-ondernemer, makelaar Zaad, heeft u een AED aangeschaft. Ja. Waarom? Ja. Heeft u zo'n ziek personeel beide? Dat valt er mee, maar ja, wij beschouwen het een beetje als ook, ja, het is een mooi woord tegenwoordig, maatschappelijk verantwoord ondernemen heet het al. Hè? Dus ja, ja. Ook wat voor terugdoen. Voor de buurt, voor de mensen. En wij als ondernemers zijn wat makkelijker in staat om zoiets aan te schaffen dan dat een willekeurige bewonersgroep dat hier zou doen. Ja. Ja. Die apparaten hangen over het algemeen binnen. Ben jullie ook? Nee, wij zijn de eerste in Huissen waar het apparaat buiten hangt. Ja. Ik moet wel zeggen, niet helemaal open en bloot, maar in een nis. Maar toch buiten, zodat 24 uur per dag, wanneer er iets gebeurt, dat het apparaat ook beschikbaar is. Mm-hmm. Dat is toch wel heel belangrijk. Ja. Ja. En de plaats is herkenbaar? Ja, er staat een grote sticker AED op de gevel. Ook nog een sticker op het raam. Ook bij Zaad is dat. Ja. Dus, en ook de stichting doet er alles aan via volle materiaal en dergelijke om mensen in te lichten dat hier ook 24 uur per dag een apparaat beschikbaar is. Ja. Ja.